Samen de boot pakken naar een van de Waddeilanden, dat is toen de uitbraak van het coronavirus een stuk lastiger. Door de regels van het kabinet is Wagenborg Passagiersdiensten dwongen om maatregelen te nemen. Maar waar moet je nou eens correct rekening mee houden? Vanaf 1 juni moet het openbaar vervoer, waar wij ook bij aangesloten zijn, 40% van de capaciteit als maximum hanteren. En alle reizigers moeten een mondkapje dragen vanaf 13 jaar. Om de stromen van de passagiers zo goed mogelijk te reguleren, gaan we vanaf 16 juni reserveren. Dus dan moet iedereen vanaf 16 juni de heen- en de terugreis reserveren. Dan ga je naar wpd.nl en dan kies je het eiland en kies je de afvaart en dan ga je reserveren. Dat wijst zichzelf. Een spontaan reisje naar Ameland of Skier, dat zit er dus even net meer in. Ik denk juist dat mensen eerder die spontaniteit kunnen doen, maar die spontaniteit ligt dan bij hun thuis. Het is juist heel erg rustgevend om te weten dat je dan ten alle tijde mee kunt. Met die capaciteitsbeperking moet je dan maar afwachten als we geen reservering hebben of je mee kunt. En nu geeft het juist heel veel rust. Ik weet nog niet of het goed gaat werken. We doen natuurlijk al 120 jaar zonder. Als een van de weinige veerdiensten nog waar je op de Bonnefoy zeg maar naar de eilanden kunt. Maar gezien de omstandigheden, gezien de crisis, is het wel een verstandige maatregel. Omdat het risico van ophoping van mensenstromen wordt beperkt. Juist in de terminals en buiten de terminals. Naast het verplicht reserveren binnen er ook een aantal aanpassingen die in op de boot. We hebben de banken allemaal gesepareerd door plastic folie. Dat is brandvertragende folie. Daarnaast hebben we looprichtingen aangegeven, desinfecteerpalen neergezet. En natuurlijk ook omroepen daar waar nodig om de mensen te blijven attenderen op die kleine maatregelen die noodzakelijk zijn dat wij kunnen blijven varen. De Waddeilanden blijven daarmee voor elke een bereikbaar. Ameland en Schiermonnikoog blijven, net als de overige Waddeneilanden trouwens, prima bereikbaar met een aantal spelregels. En als we die spelregels in acht nemen, dan is die bereikbaarheid ook gegarandeerd. En het zal niet zo zijn zoals voorheen, maar die bereikbaarheid die is er. En als mensen reserveren voor de heen- en terugreis, dan zijn ze verzekerd van een mooi dagje of een paar dagen op de eilanden.